Vastelovensartiesten doen er alles aan om hun carnavalshit onder de aandacht te brengen. Nog voordat de vakjury de eerste halffinalisten heeft gekozen, staan er al tientallen op YouTube. En ze worden steeds spectaculairder. Als je de clip ziet, denk je, wow, wat een productie. En dat is het ook. Maar je moet niet vergeten dat de hele clip, het liedje, alles wat we doen, dat wordt gewoon door vrienden en vastelovensvierders gemaakt. Hier in de studio in Merselo gaan ze niet over één nacht ijs. Wijn, kaas en bier en alles lijkt mogelijk. Uren steken ze erin. Hobbymatig, maar met een oog voor hoe een liedje naar een hoger niveau getild kan worden. Het kan zeker wel iets moois toevoegen. Ja, je kunt wat extra gevoel van het nummer kun je aan de mensen overbrengen. En dat gaat met een beetje creativiteit en leuke beelden, goede beelden, kan dat zeker wel wat opleveren. Wat vroeger nog een simpel videootje was met alleen de songtekst, val je nu pas echt op met een video dat van het scherm afspat. Weet ook Ben Peters. Met zijn productiebedrijf maakt hij onder andere video's voor Shontana. En hij weet als geen ander wat een video met een liedje kan doen. Zeker in deze kijkcultuur waar we nu in zitten, meer dan ooit kijken mensen naar muziek. Alles moet een plaatje hebben. En de muziekvideo is dan een prachtig vehikel om dat liedje thuis te brengen. Die video wordt een drager van de muziek. En zo kunnen we bijna alle LVK-inzendingen nu al op YouTube zien. Waaronder ook de clip van de Nestor van het LVK, Frits Pelt. Het punt is natuurlijk, je maakt een liedje en je wil dat dat liedje wordt gehoord en dat mensen het leuk vinden. En dat is het ultieme, dat je het in een café hoort afspelen en mensen hoort meezingen. Het begint volgens mij altijd wel bij het liedje dat aan moet slaan. En of je dan wel of geen clip hebt, zichtbaarheid, dat is denk ik wel belangrijk. Dus kan een duimpje bij je favoriete LVK-artiest geen kwaad. Duimpjes omhoog en al af. Dat is puur geluk.